Maar het is wel ook een feit dat wij als eiland toch ook best wel klein zijn. En we hebben wel hier een behoorlijk aantal mensen wonen, maar nog steeds zijn het eigenlijk niet genoeg om alles wat wij aan zorg moeten kunnen leveren aan onze bevolking. En ook de wensen die we als bevolking hebben, om dat te betalen van de AZ2. Dus de AZ2 heeft eigenlijk onvoldoende geld in handen om de hele zorg van Aruba te kunnen voorzien. Hoe moet ik dat begrijpen? Want hoor ik u zeggen, we hebben meer mensen nodig. AZT kan niet allemaal betalen, dus we hebben meer mensen nodig om meer geld te kunnen innen. Eigenlijk wel, en misschien niet bevolking, maar wel dus daar helpt de toeristen natuurlijk erg in mee. Dus al het geld wat de toeristen inbrengen, niet alleen voor de hotels, een heel groot deel van onze economie draait op toerisme. Dat geldt voor de barren, de restaurants, de lingersons en noem maar op. Maar geldt ook voor ons ziekenhuis. Wij hebben dat geld echt nodig omdat het geld van AZ2 onvoldoende is om de goede, juiste zorg met de juiste faciliteiten, medicijnen, apparatuur, mensen te kunnen leveren aan onze eigen bevolking. Dus we moeten heel blij zijn dat dat geld binnenkomt. En ik wil dat geld alleen nog maar dus groter maken, dat potje, om te zorgen dat de taart goed over Aruba verdeeld is.